Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. U ziet hem al in beeld zitten. Geen onbekende. Dave van Aarde van de Dave Podcast. En nu ook met Chimoni. Dave, welkom in ons programma. Dankjewel. Ik heb net gegeten hoor, dus daarom... Oké. Nee, je programma, je podcast ook Chimoni. Het heeft me aan het denken gezet. Er gebeurt heel veel. Dan de golf van Hermes en dit of dat. Ik weet niet eens precies hoe die dingen heten. Net zoals hele vele mensen in Suriname met mij. Misschien kan je even in het kort uitleggen wat er precies aan de hand is. En mijn vraag aan jou is, wat betekent het voor Suriname? Wat er aan de hand is wat ik heb kunnen analyseren, is dat Amerika dacht, net als in Venezuela, eventjes de leiding te doden. En dan hebben ze gewonnen, weet je. En dan zijn ze klaar, want Amerika, alle landen met olie, komt Amerika je altijd redden. Weet je. Ze hebben Venezuela nu ook geregeld, dus hebben ze de grootste voorraden. Hij heeft het gisteren ook nog bekendgemaakt. We've got Venezuelan oil. En we kunnen van Iran ook gaan halen, maar we hoeven het niet. Zo praat hij ook. Dus ik denk dat ze daar eventjes wilden koepen. Ze zijn er wel door Israël ingesleurd, eerlijk gezegd. Terwijl ze zwaar zijn gewaarschuwd. Bijvoorbeeld hun commandant, hun directeur van National Security, Counterterrorism Unit, Joe Kent, heeft zelf ontslag genomen in Amerika. Want hij heeft gezegd, ze waren nooit een gevaar. Ik heb je gewaarschuwd om het niet te doen. Ze gaan die straat van Hormuz opsluiten. De hele buurt gaat bemoeien, want ze hebben niet alleen... Die grenzen zijn gewoon door de westerlingen gemaakt. Maar eigenlijk heb je bijvoorbeeld Irak bestaat voor 70% uit dezelfde Shiiten als van Iran. Is één geloof. En ze hebben dus die Khamenei doodgemaakt, hun Ayatollah. En hij is te vergelijken met hun Jezus. Dus het is een heel heilig ding geworden. Maar waarom het zo gevaarlijk is Iran is nog nooit verslagen in geen 6000 jaar. De mensen van Perzië toen, Persia, zijn zware strijders en zij geloven dat je moet vechten tot de dood. Dan is het een heilige dood. Dan ben je een martelaar. Daarin hebben ze zich heel erg vergist. En maakt niet wat Trump nu doet. Iran heeft gezegd, no. Elke keer wanneer we onderhandelen, want ze waren aan het onderhandelen. Ze hebben gezegd, oké, we hebben goed gesproken. Gaan jullie naar huis, dan gaan we weer vergaderen. De volgende dag hebben ze die man doodgemaakt. Juist, ja. En dat is wat die mensen zo irriteert. Daarom hebben ze gezegd, we kunnen de Amerikanen niet meer vertrouwen. Dus wij gaan er nu voor zorgen dat wij bepalen wanneer dit stopt. En wij gaan ervoor zorgen dat iedereen het voelt, want je kan niet man-to-man gaan vechten met Amerika. Dus we gaan het kapitalistisch systeem aanpakken. Alles wat Amerika eigenlijk represent, gaan we aanpakken. Zodat jullie in het vervolg niet eens eraan denken om ons lastig te vallen. We gaan het zo moeilijk maken voor iedereen, dat de hele wereld op een gegeven moment tegen Israël en Amerika gaat draaien. En dat krijg je nu. Bijvoorbeeld vandaag was het nieuws naar buiten dat in India door gebrek aan gas, LPG-gas, zijn al 500.000 mensen ontslagen in de sector waar ze dus kleding maken. In de confectie-industrie. In landen zoals Australië heb je bijna geen olie meer. Engeland heeft vandaag bekendgemaakt dat een van hun budget airliners, dus die goedkoper vliegen, zij zijn gewoon gestopt met vliegen vanaf vandaag. Dat is Engeland. Ze hebben nog een laatste boot van jetfuel in Engeland. Dus het lukt de mensen van Iran heel
het lukt ze gewoon om iedereen op hun knieën te krijgen. En ze gaan gewoon door. En vandaag hebben ze een nieuwe regel naar buiten gebracht. Dat vanaf nu, elke boot die langs gaat bij die straat van Hormuz, moet $1 betalen per barrel. En je hebt kleine bootjes van 300.000 vaten. Maar die supertankers, die nemen 3 miljoen vaten. Dus elke keer wanneer 3 miljoen vaten langs gaan, moeten ze Iran $3 miljoen betalen. En nu komt het. Amerika was altijd zo sterk vanwege de petrodollar. Heb ik al vaker gezegd. Je bent verplicht om te handelen in de hele wereld in dollars. Nu hebben ze gezegd, iedereen die langs gaat bij ons moet ons betalen in crypto en in yuan, in Chinees geld. Dus eigenlijk hebben ze het fundament, de kracht, hetgene dat de hele wereld bij elkaar bracht met die dollar, hebben ze stuk geslagen. En je ziet een shift van machten. Bijvoorbeeld Mexico heeft gezegd dat embargo tegen Cuba, dat is onmenselijk. Niet omdat je het niet eens bent, ga je bepalen wat er gebeurt in een land. Dus vanaf nu werken we gewoon met ze. Het Caribisch gebied heeft dat ook gezegd. Gisteren is de eerste olietanker van Rusland gewoon langs het embargo gegaan. En ze hebben olie geleverd. Waarom? We mochten toch nooit met Russische olie handelen. Dat is toch ook een embargo? Om de prijzen te drukken, heeft Trump gezegd, oké, vanaf nu mag je wel met Rusland werken. En Rusland is de grootste producent van iedereen. Ze hebben de meeste grondstoffen. Dus nu kunnen ze Rusland dan ook niet gaan verbieden om met andere landen te werken. Dus Rusland zegt gewoon, oké, dan heb ik carte blanche, ik lever Cuba wanneer ik wil. Want als je zeurt, dan stoppen we weer. Maar dan gaan we ons alleen focussen op onszelf. En dan gaat die prijs direct naar $200 per vat. Dus je ziet dat er veel verandert. En we moeten dus vreselijk scherp zijn. En om je vraag dus te beantwoorden, ik heb even een background gegeven. En dit is echt in een nutshell, want dit is te veel. Je hebt ook een spirituele uitleg, maar daar wil ik niet op ingaan. Wat het betekent voor Suriname. Alles wordt duurder. Gegarandeerd. Het enige wat we hebben in Suriname is water eigenlijk. Want zelf die Coca-Cola die we brengen, we hebben geen suiker, we hebben geen zout, we hebben geen kleurstoffen. Zelf het water dat we zuiveren, die zuiveringsmiddelen daarvoor maken we niet eens in Suriname. Dus zelf water kunnen we niet eens zuiveren in het ergste geval. En we schreeuwen al jarenlang, we moeten gaan produceren. Maar wat wordt er gedaan met de productiesector? Niets. We hebben per persoon in dit land, meeste land per persoon. Ik heb gisteren een vraag gedropt. Van weet je, als je een vraag hebt aan de regering, ik heb een platform. Laat me het op een goede manier gaan gebruiken. 90%. Waarom kan ik geen grond kopen? Waarom krijgen we geen grond? Waarom heb ik geen huis? Waarom dit? Het heeft elke keer te maken met huisvesting. Maar wij hebben een westers systeem gekregen. En het werkt niet voor Suriname. En als we echt verandering willen brengen, dan laten we die verandering. Die mensen die dit jaar vragen. Ze zouden toch nooit een lening kunnen krijgen bij de bank. Ze zouden nooit een heleboel van ze mogen niet eens een bankrekening openen, terwijl dat bij wet verplicht is. Dan zoek een gebied uit. En ik ben geen specialist, het is gewoon, ik denk een beetje na. Mee, althans. Om ideetjes op te wekken. Zet een gebied uit. Zeg gewoon van, weet je wat? Dit is secundair bos, het is al een keertje opengegooid. Er wordt niets meer daar gedaan. We kunnen die mensen daar accommoderen. Als je een jari neemt, je mag het de eerstkomende 10 jaar niet verkopen, bijvoorbeeld. Waardoor je niet gewoon mensen gaan krijgen voor een hossel. Of als je je MULO-diploma haalt, krijg je 500 vierkante meter. Haal je daar naar je unie, dan krijg je nog 1000 vierkante meter erbij. Dus je geeft die mensen wat ze noemen een incentive, motivatie. Maar geef die mensen de grond. We hebben meer dan genoeg. En dan check echt werkelijk welke mensen, waardoor je eigen stad daar kan gaan bouwen. Je kan die mensen mogelijkheden bieden. Als je kijkt naar bijvoorbeeld Flora vroeger. Die straten daar. Die mensen die daar wonen, hebben die straten gemaakt. Er zijn foto's waar die mensen met de hele buurt hebben ze die straten gelegd en zo. Geef die mensen de kans. Geef die mensen de middelen. Zet het leger in. We hebben geen oorlog met niemand. Dat zijn bijvoorbeeld stappen die moeten worden ondernomen. Maar er gebeurt niets. De minister heeft gezegd van Economische Zaken. Maak je borst maar nat. Geen paniek, maar maak je borst nat voor wat komen zal. Maar ik heb geen knop om dit op te lossen. Maar dan waarvoor ben je de minister van Economische Zaken? Kom tenminste met een concrete oplossing. In plaats van gewoon wat te zeggen dat we al jaren horen. En als je eigenlijk aan mij vraagt, is er niets veranderd in al die jaren. Zolang wij hetzelfde blijven doen, krijgen we hetzelfde resultaat. En helaas vind ik dat men precies hetzelfde aan het doen is. En ik zie dus dat we echt mama-problemen gaan krijgen in Suriname. Dat is mijn voorstelling. Tenzij deze oorlog stopt. En ik keek net nog naar een debat over de economie. En die man zei, als het tot midden april doorgaat,
is de kans dat gewoon de hele wereldeconomie in elkaar stort. De reden waarom is net wat ik zeg, airliners beginnen al te verdwijnen. Mensen worden al ontslagen. In landen zoals Filipijnen en in Vietnam heb je energy lockdowns. Ze hebben al lockdowns. Er wordt zo verschrikkelijk op dit moment geprotesteerd in Amerika. Ja, No King's Day. Miljoenen mensen op straat. Californië heeft op dit moment lockdown. Zo erg wordt er gereld daar zo. Dus er is zelf kans dat er een hele burgeroorlog op dit moment gaat ontketenen in Amerika. We zijn op een kruispunt op dit moment. En dat biedt juist mogelijkheden voor ons. Want vroeger waren we gebonden aan dit, gebonden aan zus. Koos Pamakandra. En iedereen vraagt ook waarom nu pas? Nu pas is de situatie zo. Juist. Maar oké, ik zat een tijdje na te denken, want daar ben ik met je komen praten van. Hij kan niet terug bij die straat. Hij is in het nauw gedreven. Hoe veilig is Suriname dan? Want wij hebben ook olie. Niet? We hebben geen olie. We zijn niet veilig. Nee, oké. Ja, maar we hebben nog niet zoveel. Guyana. En hoe veilig is Guyana vandaag? Ja, maar dus wat men niet over praat, is dat die spanningen tussen Guyana en Venezuela nog groter zijn dan ooit. Maduro deed lastig. Deze vrouw is nog lastiger aan het doen. President Trump zegt, we hebben goede samenwerkingen. Iedereen weet nu dat hij geen tijd heeft om te zeuren met Cuba of al die landen. Hij moet zich focussen op die andere oorlog. En regel nummer 1 wanneer je oorlog voert, dus je moet niet op meerdere fronten vechten. Daarom heeft Hitler verloren. Anders zou men Duits praten in Europa op dit moment. Als Italië geen ruzie was gaan zoeken met Somalië en klappen zou krijgen, hoefde hij Mussolini niet te gaan helpen. En hadden ze die oorlog waarschijnlijk gewoon keihard gewonnen. Ja. Snap je? Ja. Maar de Suriname op dit moment is niet zo veilig. Ik hoop dat wij slim te werk gaan. En nogmaals, men probeert het steeds te brengen naar politiek. Ja, waarom was je er vroeger niet? En ik was toen nog niet in de media. Dus ik schreeuwde wel, maar niemand luisterde. Je moet ook groeien. Ja. En deze situatie is uniek. En Trump zegt steeds, we gaan stoppen. Iran heeft gezegd, nee, wij bepalen. En ze hebben eisen naar buiten gebracht. En die eisen van ze zijn wreed. Trump gaat nooit daarmee akkoord kunnen gaan. Want als Trump ook zegt, ik stop nu, ze vagen Israël van de kaart. Israël heeft bijna geen raketten meer om zich te verdedigen. Die beelden komen nu naar buiten. Ze worden, wat ze noemen, they pummeled them the whole night. Ze hebben nog nooit gisteren zoveel bommen als gisteravond gehad. Ze blazen de boel op daar. Jemen doet nu ook mee, via de Houthis. De Houthis zijn nog agressiever. Ze hebben wreed veel wapens. En zij zijn bij het Suezkanaal. Dus hier heb je straat van Hormuz en hier heb je het Suezkanaal. Ja. Dus die gaan ze nu ook, willen ze nu ook gaan blokkeren. Dus dat hele gebied is dan lam. Dus als je nu bijvoorbeeld naar Australië wil gaan, kan je niet meer boren erdoor. Je moet helemaal om Afrika varen. Dus alles wordt duurder. En bijvoorbeeld wat ze hebben gedaan in Qatar en al die landen, de grootste LPG-plant, dus kookgas, dat soort dingetjes, is opgeblazen. De grootste olieraffinaderij is opgeblazen. Van Iran ook, van Saudi-Arabië hebben ze ook aangevallen. Dubai is stuk, want je hebt geen toerisme meer daar zo. Alles breekt, alles stort in elkaar, het zakt niet meer. Ja, en hoe kunnen wij als Suriname zo daartegen weerbaar maken, zeg maar? Ik ben maar iemand die analyseert. Ik denk dat je hiervoor echt gewoon professionals erbij moet halen. En wij moeten loskoppelen van de politiek. Maar die professionals... Hoe ik erover denk? Ik wil gewoon weten hoe jij erover denkt, want kijk... We moeten een mindshift hebben. Een mindshift kijk, nu zijn we zo kapitalistisch geworden. We zijn gaan denken als hoe die Amerikaan denkt eigenlijk. Terwijl vroeger kon ik gewoon naar mijn buurvrouw gaan en ik kwam hier eten met de pot. We moeten echt bij elkaar komen, want wij zijn door de politiek en door de buitenlanders zijn alles vreselijk uit elkaar getrokken. Dat is begonnen vroeger al. Bijvoorbeeld, jij krijgt grond, jij niet. Begrijp je wat ik bedoel? Daar heb je alle jaloezie. Dat hebben ze met opzet gedaan. En daar moeten wij dus overheen stappen. En bijvoorbeeld, we hebben nu genoeg grond. Dit is een manier. De eerste stap. Praat agrong. Geef gewoon je jeugd, geef die mensen een perspectief. Dan heb je alvast kostgrondjes. Dan heb je alvast geen honger. Snap je wat ik bedoel? Dan kan je gaan naar productie. Dus er zijn tal van... Je hebt me deze vraag, ik moet echt goed erover na gaan denken. Maar het zijn simpele handelingen, want we hebben die jaris. Ja. We hebben alles al. We kunnen, als je vandaag plant, over 3 weken kan je sommige dingen al oogsten. Dus dat is een manier.
Nou, we moeten elkaar gaan helpen. Want men komt van, ja, je moet belasting zus, belasting zo. Dat is het niet. Want je gaat juist de mensen stuk maken daarmee. Je moet jezelf gaan beschermen. Wij hebben het toegelaten dat bijvoorbeeld je kip naar binnen kan halen. Dus die man die hier kip kweekt, het heeft geen zin. Je kan niet concurreren. Weet je, we willen kunstmest halen uit het buitenland. Maar kunstmest maakt alles dood in de grond. Daarom wanneer je 1 keer kunstmest gooit, gaan al je pieren dood, alles gaat dood. Dus je bent verplicht om vanaf dan altijd hun mest te kopen. Dus ze hebben je verslaafd gemaakt aan hun rommel. Terwijl als we hier gewoon blakkadotti halen uit een goot. Die vieze goten gewoon langs. Hier, we zijn dokters weer op Monstraat. Precies hier kunnen we die blakkadotti uit de goot gaan halen. En je gooit dat op de grond, alles groeit perfect. We kunnen het gaan exporteren. Begrijp je? Dus er zijn zoveel manieren om het op te vangen. Maar kom met iets. Kom met iets. En zeg niet gewoon dingetjes als luchtbelletjes in, weet je, van ja, we kunnen dit en wolkjes en zo. Nee, zet echt een groep erop. Zet echt iemand erop. En als je niet kan, ga weg. Ja, duidelijk. Duidelijk. Ja, want een maand geleden werd ik gezien als een gek. Een maand geleden ben ik voor gek uitgemaakt. Ja, dit, dat. Ik zei, broer, voor mij was het gewoon heel duidelijk direct. En wat ik ook heel duidelijk direct zie, is dat het nog lang niet gaat stoppen. En dat er een heleboel gaat veranderen. Want bijvoorbeeld, vroeger was er rust in bepaalde landen, omdat ze weten, als ik deze persoon zeur, dan gaat dit land bemoeien. Mm. Maar als bijvoorbeeld Amerika hun eigen oorlogje krijgt van binnen, of hoofdpijn krijgt, dan zegt Venezuela, we kouwen Guyana gewoon. En we gaan niks kunnen doen eraan. En daarom is het belangrijk dat wij één zijn. Eén, niet zo, maar zo moeten we één zijn. Ja, helemaal duidelijk. Oké, dan is dat even uitgelegd. Mm-hmm. En er is ook bekendgemaakt, als ik het goed heb, vandaag of gisteren, dat de nationale rouwdagen van de ex-president zijn aangekondigd. Wat mij opviel is dat het op 6 april, mm-hmm. Een van die dagen valt op 6 april en dat is Tweede Paasdag. Ik schrok een beetje, dus ik dacht van, met de mensen met wie ik ga praten, ga ik even vragen wat ze ervan vinden. Allereerst gecondoleerd aan de hele natie en ook aan de nabestaanden. Weet je, dit is een hele gevoelige vraag, want hij is volgens mij hindoe. Ja, klopt. Dus misschien is het dat zij dan niet over hebben, niet door hadden misschien hoe zwaar het dan is voor de christelijke groep. Ik heb geen idee. Maar wanneer het om de dood gaat, ja, ik weet het niet, boy. Ik denk dat any dag een rouwdag dan kan zijn voor mij. Omdat ik geloof wel in God, maar ik ben ook niet van de kerk. Begrijp je? Dus ik hecht ook niet zoveel waarde als hoe andere waarden hechten eraan. Omdat ik vind dat elke dag moet gewoon ja, ik geloof niet in de kerk. Dus het is een hele moeilijke vraag wat je me hier zo stelt. Want ik zeg van ja, als die familie vindt dat ze die dag moeten rouwen, let's go. Weet je, dus, het is een nationale rouwdag. En ja, Tweede Paas is een dag van opstanding. Het is een vrolijke gebeurtenis voor de christenen. Oké, dan nu je dat hebt uitgelegd, dan denk ik dat er niet verder over na is gedacht door de leiding. Dat is wat ik denk. Want nu je me die uitleg hebt gegeven, dan vind ik het ook niet zo fijn. Maar nogmaals, zij beleden ander geloof. Dus misschien op basis daarvan. Maar bijvoorbeeld bij een moslim, als die man doodgaat, moet hij binnen 24 uur worden begraven. En dan kan je ook moeilijk zeggen, ja, maar morgen is 1 januari, is een vrijdag. Bij wijze van spreken. Die man moet direct worden begraven. Dus ik maar denk je dat ze ooit een nationale rouwdag zouden aankondigen op nieuwjaar? In Suriname kan alles. Nou, dan gaan we dat antwoord gaan we verstaan. En hartstikke bedankt voor je tijd. Anytime. Ja, mensen heeft het goed. Wilt u nog wat zeggen? Ik hoop dat we los kunnen laten van de politiek. Ik hoop dat we stoppen met jij bent paars, jij bent groen, jij bent geel. Wanneer die echte problemen gaan komen, gaan we elkaar alleen hebben. En wij leven nu in een systeem die ons is opgelegd door het Westen. Wij leven met wetten van 18 zoveel en 19 zoveel. We hebben nooit een kans gehad.
En het is net als hoe in Suriname wonen, wanneer die Nederlander komt, oh, geweldig. Men is bereid om hem meer te betalen. Terwijl wij misschien meer weten dan die persoon. We moeten dat los beginnen te laten. En ik heb niks tegen Nederland. Maar respecteer mij eerst, dan ga ik jou respecteren. Lobby. Oké, dan, nou, dat heeft u mogen horen van Dave Aarde. Ik ben Natasja Conrad. Like, subscribe en share. Fijne dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.